In debat over zaken die het op het heden spelen. Verskate ben van de basisscholen mochten efter het katheder in de Rietzeil in Dokkum staan. Dan wil ik graag een weerlegging op plaatsen, beste voorzitter. Nou, is het geweldig. En dat is nou precies de reden waarom had ik hier jood, ik wil grauw meid wel denken. De jeugd had de toekomst en nou, we gingen hier een stel toppers zitten. Ben die ik echt genoten van het debat. Nou, echt zo leuk. Ga je al een per opdienen voor de partij? Nou, waar zult het zijn? Nou, zo hier had ik nog niet zien, maar ik ga vooral zien naar een debat wat gang worden, wel op keer mobieltjes in de klas. En nou, dat is iets wat bij die ben echt leeft. Nou, dat zie dan ik echt weer waarom in hun argumenteren en in hun debatteren. Nou, dat is gewoon leuk. Daar kan ik zelf ook ontzettend van genieten. Ja. De winnaar van het debattoernooi, de 10-jarige Nanning, kwam als best uit de bus met zijn standpunten over de discussie of 16-jarigen al te stemmen maaien als net. Ja, eigenlijk vond ik dat ik wie eigenlijk 10, maar ik moest wel verwezen. Dus dat wie wel wat lastiger. Ja. Maar dat betekent dus wel dat je ook wel wat acteren kist. Maar ja. Het lijkt me wel leuk om dit vaker te doen. En het debatteren. Wat is er leuk om te debatteren? Ja, de discussie, de argumenten. En vooral, wat ik heel leuk vind, ik weet even net hoe ik op het nemen, maar dat is aan de voren maar erin en een vraag bij stellen. Projectleider Tine Heringa zocht nog een soort kansen en wol van het debattoernooi voor basisscholen bij eens wel een jillikse traditiemeidje. Jonge Rijn Beloeken bij de politiek. Om een weekend zitten we met de Tweede Kamerverkiezingen en we hebben hier bij uit groep 8 jonge bij van zo'n 10 jaar en die komen allemaal in aanraking met de politiek. En dat is fantastisch om te doen, want dan krijg je eerst bewustzijn over dingen die spelen in de maatschappij op dit moment.